stekker erin. Goedenavond allemaal. Ja, we gaan weer luisteren naar Gods woord. Zoals Dorothea net ook zei, hè, dat het een medicijn is voor ons. Nou, het was een voordienst, was al fijn, een avondmaal. Maar we gaan gewoon weer verder. Ja, Dorothea die had al over avondmaal, dat de Heer geneest. Maar dan wil ik even een klein stukje vertellen over Jozef Prins. Hè? Kennen jullie dat, hè? Jozef Prins, die je wel eens op de film hebt gezien. Dat was een jongetje van 11 of 12. En die was heel erg ziek. Die had een hersenbloeding. Zo ernstig dat zijn hele mond was scheef en zijn oog was dicht. Dus dit was helemaal die kant op. En toen hebben ze natuurlijk gebeden en hij was niet direct genezen. Toen legde de Heer in zijn hart van dat de ouders met hem 5 weken lang avondmaal moesten vieren. 5 weken lang. Dus dat hebben ze gedaan. En die jongen die werd helemaal genezen na 5 weken. Avondmaal te hebben gevierd, was die jongen helemaal genezen. Recht gezicht en nou, hij wilde eigenlijk niet naar school, want hij schaamde zich. He, misschien, ja, de kinderen die kunnen ook pesten, hè. Maar hij werd na 5 weken avondmaal te hebben gevierd helemaal genezen. Maar dat is geweldig, toch? Het is nog warm, hè? Dus ik heb een zakdoek bij me. Maar ik ga even hebben over Gods voorziening. Ja, God zorgt altijd voor ons, voor zijn volk. Hij geeft altijd voorzieningen voor ons. En het is niet alleen op materialistische dingen, zoals eten en kleding en onderdak en nou, van alles en nog wat. Maar hij voorziet ons ook in zijn bescherming. Dat is ook voorziening, zijn bescherming. Amen. Dus er zijn allerlei voorzieningen van de Heer en dat gaat altijd te paard met wonderen. Want kijk, bij Noach was dat ook een voorziening van God om te beschermen. Hè? Want God waarschuwde eerst dat de mensen zich moesten bekeren, want dat land waar hij woonde, dat was zo vreselijk in zonde, dat was zo ernstig dat God zegt, ik ga alles vernietigen. Alles als ze zich niet bekeren. Alleen Noach met zijn gezin, met zijn 3 zonen, de 3 zonen hadden ook weer vrouwen, en zijn vrouw, die waren wel behouden. Maar die voorziening die God gaf aan Noach, daar moest Noach wel eerst wat aan doen. Het is niet altijd zo dat God het even doet. Soms wel, maar soms ook niet. Soms moeten wij zelf ook er iets aan doen. En in dit geval moest Noach een ark bouwen. Voordat het zover was. Dus God kan ook tegen jou zeggen, nou ik wil je wel helpen, maar dan moet je die stap doen. Ja, het is ook een soort gehoorzaamheid aan wat God wil. Toen Jezus genas, en mensen genas, zei hij ook wel eens tegen iemand van, hé, je moet dit en dat doen, dan word je genezen. En net als die blinde man, geloof ik, ja, die moest naar Siloam, naar het water, moest hij zich daar wassen. Zijn ogen, hè? Want Jezus had het met slijk gemaakt en opgesmeerd. Nou, dan had die man kunnen zeggen, ja, nou, ik ben toch blind, moet ik daar helemaal lopen, daar naartoe? Nee, maar hij deed het gewoon. Je moet gewoon doen wat Jezus zegt. Het is heel simpel eigenlijk, hè? En zoals de vorige keer dat ik in de preek had, de duivel ook moeilijk kon maken, hè? Een vraag van God. Net als Eva, hè? Dat was een simpele vraag van God om niet van die boom te eten, weet je dat nog? Dat ik dat zei. En dat was heel simpel, maar de duivel die maakt het weer moeilijk. En die gaat dan gaat ze twijfelen. Nou, en zo is het ook met voorziening van de Heer. Doe maar gewoon wat de Heer zegt, dan komt het goed. Maar weet je wat het is? Wij zijn natuurlijk wel mensen van vlees en bloed.
Dus we maken ons zorgen. We gaan twijfelen. Ja, dat komt er allemaal bij. En God, die is altijd op tijd met voorzieningen te geven. En voor zijn voorzieningen en beschermingen, hij is altijd op tijd. Wij zeggen wel eens, oh, het duurt het langs, hè. Ja, voor ons gevoel. Maar hij weet precies wanneer de tijd rijp is. Kijk maar naar die wonderen, wat er gebeurd is hier. Hoe lang heeft het geduurd? He, met Dorothea, dat de Heer een financiële wonder heeft gedaan. Nou, dat was echt een wonder. Dat ze helemaal vanaf is van al die schuld. He, en sommigen misschien met werk. Ja, maar God moet soms een weg banen. Het gaat soms niet zomaar. En dan zeg je, ja, nou God is toch God. Hij kan het toch zomaar doen. Maar er zijn ook nog mensen op aarde die hij nog moet bewerken. Dat jij een plaats krijgt op je werk. Dat je daar kan komen. Ja, hij kan natuurlijk donder en bliksem daar neerzetten. En zeggen, en nou, Henk, die krijgt nou werk. En je moet hem aannemen. Dat kan God ook wel doen. Ja, dat schrikken ze natuurlijk. Denk ze, waar komt dat vandaan? Die stem. Nee, God die gaat ook soms wel eens met ons mee. In zoverre bewerkt hij de dingen waardoor er een weg wordt gebaand. Waardoor jij er komt. En daarom duurt sommige dingen lang. Maar er is ook nog een gevecht in de hemelse gewesten. En die gevecht is niet zomaar hoor. Want als je dat ziet, sommige mensen hebben wel eens een openbaring gehad, of een gezicht, of een visioen. Ik heb ook wel eens een keer gehad. Nou, dan weet je niet wat je ziet. In de hemelse gewesten denk je een paar soldaten, nou miljoenen. En een gekletter van wapens. Zo vechten de engelen iedere dag voor allerlei zaken, voor God. En dan gaan we naar Genesis 11, vanaf vers 4. Ja, daar hebben we even over de toren van Babel, hè. Jullie kennen dat verhaal wel. Dus Genesis 11, vanaf vers 4. Ook zeiden zij welaan, laten wij ons een stad bouwen met een toren waarvan de top tot de hemel reikt. En laten wij ons een naam maken, opdat wij niet over de gehele aarde verstrooid worden. Toen daalde de Heere neder om de stad en de toren die de mensen kinderen bouwden te bezien. En de Heere zeide, zie, het is één volk en zij allen hebben één taal. Dit is het begin van hun streven. Nu zal niets van wat zij denken te doen voor hen onuitvoerbaar zijn. Welaan, laat ons nederdalen en daar hun taal verwarren. Wat staat hier nou? Dat ontdekte ik hoor met lezen. Welaan, laat ons nederdalen. Dan denk je, ons, God zal toch zeggen van, laat mij nederdalen. Maar waarom zegt hij ons? Omdat Jezus daar nog was. Want toen hij de aarde schiep, toen zei hij ook, laat ons mens maken. Toen was Christus al bij hem en ze deden het samen. Want Christus kwam later in het vlees. En hier zegt hij weer, laat ons nederdalen en daar hun taal verstaan. En zo, oh ja, zodat zij elkanders taal niet verstaan. Zo verstrooide de Heere hen van, sorry hoor, vandaar over de gehele aarde en zij staken de bouw van de stad. Over de gehele aarde verstrooide de Heere hen, ook de taal. Want er waren niet weinig mensen. Een heleboel hoor, voor die toren van Babel. En daarom heb je nu van aan de dag allemaal verschillende talen. Dat heeft God zo
zelf gebracht. Daarom noemt men haar Babel, omdat de Heere door de taal der gehele aarde verward heeft en de Heere hen vandaar over de gehele aarde verstrooid heeft. Nou, tot zover, hè? Nou zou je zeggen, waarom mogen ze nog geen toren bouwen? Het is toch heel gewoon, hè? Gewoon een toren bouwen. Nou, doen ze nou toch ook. Je ziet al die hoge gebouwen. Heel hoog. En hoe hoger, hoe beter, hoe meer plaats. Maar zij wilden een toren bouwen tot aan de hemel. Daar komen ze natuurlijk niet, want dat is veel te ver weg. Maar, toen moest ik denken, toen ik dit las, toen dacht ik, dat is een voorziening van God voor bescherming. Weet je waarom? Het staat er wel niet in, maar ik weet het zeker dat het een bescherming is van de Heer. Dat zij niet zo ver komen. En waarom? Kijk, tegenwoordig hebben ze veel weet van de wetenschap, hè? Ze weten allerlei dingen, heel veel. Ze zijn al op de maan geweest. De planeten kennen ze al, maar in die tijd waren ze nog niet zo ver. Ze hebben wel sterren gezien en de maan en de zon, maar meer ook niet. Want al die planeten en dat er een damkring is, dat wij daarom zuurstof krijgen. En dat na de damkring heb je dat niet, dan zweef je daar. Stel, ook al zijn ze niet zo ver met de toren, maar stel dat ze daar dichtbij komen, nou. En die toren is al zo hoog, je krijgt een ijle lucht. Je kan haast geen lucht meer krijgen. En daarbij, als ze door de damkring komen met de toren, dan gaan ze allemaal zweven. Dan komen ze nooit meer terug. En dan zijn ze overleden. Ja, zo simpel is dat. En God weet dat dat gevaarlijk is. Dus hij liet het niet toe. Hij denkt niks ervan. Jullie hebben geen weet wat ik allemaal geschapen heb en voor jullie veiligheid. He, want die damkring is voor onze zuurstof. En de ozonlaag, ja, dat is jammer, daar zit een gat in door de luchtvervuiling. En vroeger was dat niet zo. Toen kon je drinken uit de beekjes, zo schoon was alles. En God heeft alles met wijsheid gemaakt. Dus hij denkt, ik laat die mensen niet toe daarboven. Straks gebeurt er ongelukken, dus het is ook nog bescherming. Zonder dat ze het weten. Ja, en daar wil ik over hebben, over die voorziening. Dat is ook een voorziening van God, dat hij ze beschermt. Want stel dat ze wel voor elkaar krijgen, hè? Dan krijg je ongelukken. Ja? En zo hoog naar de horizon of naar de ozonlaag, om dan een gebouw te bouwen. Nou, als ze nu al in New York en overal een hoog gebouw bouwen, dan is het al heel wat, hoor. En laat staan nog hoger. Dus God heeft ze eigenlijk beschermd. Ga even weer verder. Dus het liep en pak heel anders uit dan ze gedacht hebben. Dus dit was een bescherming van de Heer. En als ze bij elkaar bleven, die mensen, dan gingen ze toch door met die toren. En dat wist God. Daarom ging hij verwarring brengen. Dat ze dan uit elkaar gingen. En dat ze elkaar niet meer verstaan. En God weet wel wat hij doet. Als God iets verhindert, dan doet hij dat niet zomaar, hè? Alles wat God doet, doet hij uit liefde voor ons. Daar heeft hij altijd een reden voor. Dus de Bijbel, wat je leest, dat is ook eigenlijk een les voor ons. Wij kunnen daaruit leren, hè?
En over de gehele aarde, hè? Nogmaals, over de gehele aarde heeft hij de taal veranderd. Kijk, je kan wel iets willen doen, maar wat voor motief zit daarachter? Om, als je plannen hebt. Kijk, als het een verkeerd motief erachter zit, dan kan het zijn dat God dat afbreekt. Misschien ook om je ergens voor te bewaren. Ja, dat kan. Het ligt eraan wat voor plannen je hebt en wat erachter zit. En sommige plannen brengen jou niet verder als er iets negatiefs is. Net als de Toren van Babel. Uit elk verhaal kun je lering uittrekken. Nou, kijk maar naar Simson, hè. De Heer die wilde zijn volk beschermen voor de vijand. Maar er werd Simson voor geroepen. Eén man, denk je, nou één man, die moet vechten tegen zoveel. Ja, dat kan. Bij God is alles mogelijk, hoor. Hij gebruikte Simson en die was zo sterk. Want als hij vocht, dan kwam de kracht van God in hem. En die kracht, die zat in zijn haren, hè, lange haren. Hij mocht alleen, God voorzag wel zijn volk door Simson. Maar hij moest wel zwijgen en niet verder vertellen dat die kracht in zijn haar zit. Nou, dus dat is ook alweer dat je aan de dus constructie van God moet voldoen van wat hij van je vraagt. Hij kan je iets vragen, maar je moet zwijgen erover. Maar ja, je weet hoe dat gaat. De duivel zit ook niet stil. Die denkt van nou, ik zal hem wel krijgen. En dus, hij versprak zich. En dat ging allemaal mis, maar jullie kennen dat verhaal wel, hè? Ja, en vaak is het niet dat God waarschuwingen geeft, maar dan houden ze zich niet aan de regels van God, waardoor het misging. Dat was met Simson ook net zo. En dan zie je ook dat verhaal van Jozef, hè? God die voorzag ook het volk van de honger. Maar dan wist Jozef niet dat God hem zou gebruiken. Jozef werd ook gebruikt, dat was ook een voorziening van God. Maar hij moest ook ergens doorheen. Dat is weer een ander verhaal. Hij moest ook veel meemaken voordat het zover is. Daar kan hij niks aan doen. Dat lag aan zijn broers. En toen werd hij verkocht, hè. En dan werd hij gebracht naar Egypte. Maar God voorzag ook zijn volk van de honger om Jozef te gebruiken om hun eten te geven. Ja. Ook met Jozef was het ook. En daarom staat er in de Bijbel ook, wees niet bezorgd, want ik zorg voor u. Ja, dat is waar. De Heer die zorgt je, ja, in allerlei dingen misschien heb je dat ook wel gemerkt. En om te helpen en te voorzien, zendt God ook wel eens engelen. Hij zendt ook wel eens engelen. Hè? En soms maar één engel is genoeg voor heel duizenden vijanden. En dat is dat verhaal van Sanhedrin, de koning van Assur. Die wilde al die plaatsen wil hij overnemen. Hij wil daar koning over zijn. En hij diende niet de God van Israël. En hij wilde ook dat Hiskia, de koning in Jeruzalem, hij wilde dat Hiskia ook naar hem luisterde en voor hem boog. Mm-hmm. Als je dat leest, hè? Ik zoek nou even niet op. Ik geloof dat het, even kijken hoor. Oh ja, in 2 Koningen 19, vers 35 en 37, daar staat het verhaal in.
Maar Hiskia, die ging naar de Heer toe om hulp. Nou, en om een lang verhaal kort te maken. En wat gebeurde dan? Toen zond God een engel. En hij wilde die stad innemen, maar God had al gezegd dat zal niet gebeuren. Want hij zond een engel. En al die soldaten van de koning Sanhedrin, die waren allemaal dood. Allemaal door die engel. Dus Hiskia was helemaal beschermd. En de stad ook. En dat is in ons leven ook zo. God kan ons ook beschermen met engelen. Hè? Ook. Met allerlei dingen. Alles. Hij zal altijd leiden in je leven. Maar engelen zitten ook rondom zijn kinderen. Daar worden wij ook door beschermd. Dus God gebruikt ook engelen om je nood in je nood te voorzien. Maar God heeft ons ook een verstand gegeven, hè? Zegt de Bijbel ook, in Spreuken staat het, dat je je verstand ook moet gebruiken. Dat heeft hij niet voor niks gegeven, hoor. Dus wij moeten ook, elke dag als we opstaan, moeten we ook bidden, hè, voor die dag. Want je weet niet wat er op je afkomt. Je moet altijd bidden voor bescherming. He, het is niet zo dat alles automatisch gaat, hoor. Maar God wil ook dat je overal voor bidt, die dag. Ik begin altijd 's morgens als ik uit bed kom. Dan begin ik al te ratelen, hè. Ja, Heer, weet je wel, zo. Ja, Heer, en zo gaat het dan. Ja, dan bid ik gewoon van alles en nog wat. En terwijl ik ook aan het lopen ben, soms. Maar dan denk ik, ja, het is nog vroeg, je moet nou bidden. Niet 's avonds als alles voorbij is. Als we voor elkaar altijd blijven bidden, mag je gerust zijn. Daarom heeft de Heer ook niet voor niks gezegd in het woord bid. Bid en u zal gegeven worden. En als je nooit bidt, heb je nooit geen contact met God. Is dat zo? Maar God wil gebeden worden, opdat je ook met hem omgaat. Zoals je met je ouders omgaat. Wil God gemeenschap hebben met jou? Hij wil met je praten. Ja, geen gebeden die je uit je hoofd hebt geleerd natuurlijk, dat is niet echt, hè. Maar echt praten met God, hè. Heer, u weet, er zijn zoveel gevaren op straat. Wilt u alsjeblieft ons allemaal beschermen vandaag, dat we allemaal veilig thuis komen vanavond. En Heer, dat we allemaal ons verstand, ons gezonde verstand gebruiken, dat we u niet verzoeken, want dan kunnen we ook. He, dat je denkt van, ja, als God ons beschermt, ik ga gewoon oversteken of daar nou een vrachtwagen komt of niet. Hij beschermt toch wel. Dat kan natuurlijk niet, hè? Je moet je verstand gebruiken ook. Nou ja, in ieder geval, ik wil hiermee zeggen dat God je voorziet in alles. Ook als je een nood hebt in je gezin of wat dan ook. God wil je altijd eruit helpen. En dat is ons voordeel. Dat de christenen kunnen wel veel meemaken. Maar ons voordeel is dat wij God hebben. Ja, wij hebben God. En ik hoor ook wel eens dat christenen zeggen, ja, ik heb zo moeilijk en ik ben een christen. En toch heb ik moeilijk, hoe kan dat nou? Ik heb toch God. Ja, maar het is juist om naar hem te brengen, alle moeilijkheden, en dat God het oplost. Dat is onze zegen in het leven, dat wij God hebben. En daar mogen wij dankbaar voor zijn. Nou, tot zover dan. En ik wens jullie heel veel zegen en een hele fijn weekend nog.